Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog van Caravan Kamperen. Ja, het is heet. Het is bloedheet. Het is echt bloedheet. Wij hadden de caravan gisteravond al ingepakt. En Hans, die werkt in Goor. En in Goor zijn altijd de schoolfeesten. En dan gaan ze op vrijdagmiddag altijd een hapje eten op het werk. En dan gaan ze door naar de tent. Maar dat was dus afgelast. En eigenlijk verwacht ik hem ook elk moment weer, want hij had het eten op. Ja, en dan is de vraag dus of we nu weggaan. Of dat we vanavond weggaan. Want ja, het is niet dat we niet met dit weer op de camping willen zitten. Maar Hans is een beetje bang voor de bandjes van de caravan. Die zegt, ik weet niet of het wel helemaal goed is. En daarbij gaf de bus vorige week storing. Iets met koelvloeistof. Dus ik ben al naar Teunens geweest, koelvloeistof gehaald. En nou ja, dat speelt dus een beetje mee in ons achterhoofd. Ik wacht tot Hans weer thuis is en dan zullen we... Ik ga er vanuit straks wel vertrekken hoor, want ik vind het helemaal niks. Je hebt de kop op de camping staan en dan wil je ook naar de camping. Dus ik ga er vanuit dat we zo wel vertrekken. Dus nou, tot zo! Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Wij zijn wakker. Ik had wel een tijdje. Op poolzicht. Ja. Het is warm. Op een bloedheet poolzicht. Ja, het is echt warm. Het is echt wel warm, ja. Ik heb al een beschuit op en we zijn al achter de caravan gaan zitten. Zo warm is het. Ja, ik heb zelfs de luikjes van de koelkast er maar eens even afgehaald. Oh ja? Ja, gisteren stond hij op 15 graden. En dan kunnen ze lullen wat ze willen, maar dan is een absorptiekoelkast is dan niks. Nee. Gooi hier zitten. En we hebben hem laag gezet, we hebben hem hoog gezet, de ventilatortjes aan. Hij is wel weer afgekoeld hoor, naar een graad of 7 nu. Maar dan zul je zien dat hij vandaag wel weer oploopt. Maar goed, gaan we zien. De slinger had ik nog in de bus liggen. Ik had gisteravond wel alles gepakt. Ik denk, we doen hem niet uit. Misschien komt er nog onweer aan. Dus ik heb de slinger bij pa even uit de caravan geroosterd of uit de camper. Geroosterd nog wel. Ja, ik denk dat ik hier even mijn koffie op ga drinken en dan ga ik dit doen. Oma is inmiddels naar de bakker toe, dus... Oké. Die heeft een opdracht gekregen van jou. Ja, die heeft de opdracht gekregen. Ja, op je voet alleen. Dat zit nog op je voet. Nog een voorstel. Voor op je knie. Oh, het is zo'n steekvlieg joh. Oh. Je hebt een voorstel. Laten we nu even de boot inpleuren, dan hoeven we het zometeen niet met 40 graden. Nee, dat is goed. Het is niet inpleuren, is gewoon de boot even in het water leggen. Lekker geslapen Daan? Nou, mooi. Ik drink eerst even de koffie, anders wordt die koud. Ik zou je haast niet geloven met dit weer. Nou, hij kan prima op die broek. En als je gaat zwemmen, Gisteren- dan is het echt warm. Oh, daar zit daar. Gisteren zegt hij tegen mij, ja, kan ik mijn slappe broek meenemen? Nee, dat slappe broeken, die joggingbroekjes. Ja, ik weet eigenlijk niet waar ik er boven moet trekken. Ik zeg, nou, Het is een beetje een rare ik kleurbroek. zeg, daar kan wit op, daar kan blauw op, daar kan rood op. Ik heb nooit geen rood aan, nooit. Ik heb altijd blauw aan. Ja, nou, dit kan prima. Dus, Boelie. daar spookt alweer wat domme gedachten. Oh god, nee. Maar Wat nu hoort dat weer? bij elkaar? Dat. Nee, Want hier op jouw borst staat ook Jack en... daar staat Jack and Jones. Ja, ook in het blauw. Ja, Dat zou er nog bij kunnen horen. Maar wat spookt er ja dan? dat is niet die koelkast. Kost het weer geld? Dat weet ik niet. Aangezien je hobby dus niet kunt krijgen met een andere koelkast, omdat die 38 breed zijn. Moeten we En een vent? dat zou ook goed kunnen. Dan kan je de koelkast wisselen. Maar Maarten heeft wel een 42 of een 45 koelkast. Een tablet? Nee. Of eens kijken. Wat nou als ik deze koelkast om kan bouwen naar compressor? Dat zou wat zijn. Dat kan toch helemaal niet? Dat weet ik niet. Daar gaan we ons eens even in verdiepen. Je kan toch niet zo'n koelkast ombouwen? Waarom niet? Er zijn wel weer dingen omgebouwd. Kijk, roostertjes heb ik er al uitgehaald.
Dus dat zou denk ik nog eens een goed idee zijn om het eens even te onderzoeken om die koelkast om te bouwen. Nou, dan moet je maar even... Met compressor. Koop je zo'n veevoer erbij, haal je daar de techniek uit. Misschien is die techniek wel gewoon los te koop. Als ze iets moeten vervangen in een koelkast, bestellen ze het toch ook los? Ja, maar natuurlijk, daar zitten onderdelen in. Maar wat nou als je deze gewoon om kunt bouwen, een compressor? En dan het hele spul in de fik. Ik zie het al helemaal voor me. Natuurlijk niet. Nou, zoals Basje zegt, dat ga ik eens even aan de binnenkant van mijn ogen bekijken. Daar. Ik denk dat we aan de achterkant gaan eten, maar ik ga wel de luifel even uitdoen. Want het is echt warm. Ja, dat is het. Pak jij de pot maar even uit daar, dan blijf ik staan. Oh, dat aluminium is bloedheet. Pas op voor je hoofd, Daan. Hé, ik ga er niet vast. Hé, Pik, hé. Pik? Ben je vader? Hé, hier, hé. Hè? Hé, hier. Dat ding is gewoon bloedheet. Ja. Nu heb je in ieder geval wat schaduw op de caravan. Ja, daarom. Het doet in ieder geval iets. Nog wel een beetje hoger. Ja, laat ik eens even wat stokken erin maken. Kijk, die dopjes had ik de van de week bij Maat allemaal ingelijmd. Maat had ze ook allemaal los. Nou, ik ook. Ik zeg, haal ik mijn stokken ook even op. Deze dop zat er los in. Het zit nu allemaal weer lekker vast. Anders ben je dit heel ander een keer kwijt. Zo. Veilig nog wel. Daan brengt de fiets veilig terug. Oh ja. Moet poepen. Oh. Nou, doe de schaduwdoek er gelijk even voor zo. Ja, waar heb je die? Op de dissel. Nou, daar kan je wel zitten, hè, denk ik. Op de kop. Dat denk ik wel. Kijk, die onderste bordje had ik al gebruikt vanmorgen. Oké. Nou, oma is lekker bij bakker Ipma geweest. Nou, van jou. Nu al zin aan. Had ik gisteravond al zin aan. Oh, kijk eens wat een croissants. Maar hoeveel broodjes ging je eten? Ik had volgens mij 3 of zo besteld. Hoezo 3? Ja, hoezo niet? Daar liggen er 6 in. Oh. Oh, is er nog een met sesam of niet? Nou, misschien eet ik hem nog wel aardig. Je hebt 2 croissantjes. Die gaat met die broodjes, die lekkere broodjes niet op eten. Hé, chef. Opa loopt door. Hey chef. Moet jij al koffie? Of Oh ja, mag. Dat is mijn kopje. Nou, de koelkast maar eens even opengezet. Hier zit een lekbakje. Doe mij wel koffie. Ja? Maar je eet al. Mag dat? Daan eet al. Dan mag ik een compressor in. Nou, ik denk dat we dat ook gaan doen. Ik zal Maarten straks eens even bellen.
Dat zal ik. Kijk, opa is ook verstandig, die gaat ook achter de camper zitten. Want het is echt... Niet te doen. Nou, nee, hij had gewoon thuis moeten blijven. Ja. Nee, Die boot mensen, moet nog in het water. dit is ook Nog heerlijk. heftiger. Die boot gaat straks in het water. En heb je nog een extra touw bij je? Nee. Dan doe ik dat op mijn middel heen en dan kun je me mooi door het water in slepen. Ga je zo rechtop. Ja, dan is het... Maar dan moet die orka mee en dat lukt allemaal niet. Ja, als jij... Opa, heb jij een extra touw? Wat hè? Heb jij een dik touw bij je? Dik touw? Ja? Oh, je wordt bang. Nee, die walrus waar achter de boot hangt. Ik heb geen dik touw, alleen een groot touw. Oh, Nou, anders knuppen we halen we touw van de voorkant los. ja. Knopen we die achteraan. Maar ik weet niet waar die touwen gebleven zijn. Hoe lang op mijn nem daar? Ja, maar die zullen misschien in de andere... Ligt het niet in de bus of? weet niet. Ik heb trouwens een slot liggen ook nog in de bus van de motor. We kunnen hem er wel eerst zo achterhangen en als we dan straks even naar de bus lopen, een slot er een keer aan doen. Of als je hem vannacht weglegt. Ja. Maar we kunnen zo even zien dat we die grote pekjes daar even in draaien of zo, dat je hem daarna legt. Dat zei ik al. Dan tegen opa, dat de span maar alleen. Ik moet zo aan de dingen spannen. Want ik ga toch niet de luifel helemaal afspannen, want als het slecht weer wordt gaat de luifel gewoon naar binnen. Dus nou, we wachten nog even op onze koffie. En ik laat mijn gedachten nog even varen over de compressorvariant van de Dometic RML 8230. Wordt misschien nog vervolgd. Eerst onderzoek. Nou, we zitten op de fiets naar Heeg. Het is er wel donker daar. Oh jee. Moeten we terug? Ondersteunen of niet? Nee. Dat doet deze wel de hele tijd. Heb jij dat ook? Wat heb ik? Als je blijft trappen, stopt hij dit. Je moet niet een turbo zetten. Misschien is dat het. Nou, mijn zadel doet een beetje raar. Dus telkens boem boem. Oh, Het is net of die pin los zit. boemeladi boem boem. Maar je mag wel opschieten. Ja, ik weet het, maar... Je moet eerst even je vader zijn slot van de fiets af. Ja, dat moet ik natuurlijk ook nog doen. Dat is een hele domme kapot gewaaid. Ah, ben je toch gek? Dat is een wandelpad, Daan. Daan wandelt hier ook altijd, hè? Ja. Nou, moet nog aan mensen kijken of niet? Ja, ik weet niet wat het weer doet, schat. Is die pindasaus ook bedoeld om te eten of? Nee, mag niet op. Gewoon, dan zit je hier erbij weer onder. Dus... Hoe doen we eronder? Dan moet je toch eten? Ze moet me heel veel met eten. Nou, eet smakelijk Ik ben dan. benieuwd wat dit is. Oh, die is wel lekker. Ja? Ja. Ligt er daar? Lichte room. Doe ik frikandel speciaal op de soezen, dat is wel lekker een keer hè. Frikandels? Nee, dat is niet lekker. Ja, dat is waar. Nou, eet ze. Wat gaat gebeuren? Heet heet. Maar gaan we die hierin springen? Ja, Ja, zeg, gaan we die hierin springen? op die trapje nog eens. Ja, maar hier. Als je hier springt, kun je daarheen zwemmen. Dan is je frikandel er weer af. Dat ruikt wel lekker. Nou? Oh, zeg. Nou de turbo's aanzetten. Dan hangt er sneller in. Nee, dat is zonneschijn. Ja. Nou, 3. Turbo moet op druk komen. 3. Nou, daarin. Oh, bah, er liggen allemaal smuk. Allemaal vliegen en zo. Nou, samen. Ja? Ja. 1, 2. Is het koud? Heerlijk.
Ik zakte gewoon tot de knie toe in de derde plups. Als ik op de Titanic had gezet, maar ik ben direct aan het verzuipen. Hoezo? De conditie van een glas water. Nou, we zijn onderweg naar de douche. Kijk toch eens hoe sexy erbij loopt. Oh ja. Die was er dan. Gewoon je preken. Ja. En toen zei ik al, heb je daar eigenlijk wel een slip onder? Dat had hij ook niet. Slip, wat is het? Was zo Een vies slip? Nee, hij heeft geen slips. Boxershort. Ik was zo vies woord. Boxershort, ook goed. Kijk, want er zit nog wel een hoog splitje in. Oh nou. Als ik nou iets naar beneden ga, dan... Zo is die. Nou, dat is zo. Doei. Nou, druk hier. Zo. Bent u weer schoon? Ja. Het was druk. Ja, dat was het ook. Daan zei, het was niks, maar Ik kon er nog net in eentje inschieten. ik ook. Dus. En het was warm dus. Gisteren Ja. was het niet warm. Dat is de eerste keer dat het niet warm was. Oh, Nooit meegemaakt. nou, ik had gisteren ook wel een warme douche. Ik had het nog iets warmer gezet. Ik dacht, oh heerlijk. En toen voelde ik dat ik een beetje verbrand was. Een cola weer. De buurman heeft vis. Dat is. Opa moet aan het vissen. Huh? Opa moet aan het vissen. Oh, pas al gezien maar wat. Nou, we zitten hier nog heerlijk aan het water. Chipje erbij. Wat drinken erbij. En dan zijn we benieuwd wat er vannacht nog komt aan noodweer. Het is vreselijk. Ik ben heel erg bang voor onweer. En moet je eens even daar kijken. Daar moet je één keer die camera naar buiten schijnen. Moet kijken. Afschuwelijk. Er gebeurt niks nu. Nou, maar in ieder geval, deze bui, die gaat er bovenlangs. Ja, las nu goed begrepen. Ja, dat was goed genoeg. En daar hebben we nog een bui. Ja. En die gaat hier onderlangs. Daar flitst het ook. En deze bui, die gaat recht over ons heen straks. En ik haat het. Ik haat onweer, echt. En het is Ik vind- pik en pikzwart. Ja, ik vind het echt niet leuk. Hans is in poepen. Bij oma. Poept hij bij oma? Met oma. Oh, met oma. Oh, oma is ook in poepen. Ja. Dus ik hoop dat hij voor de bui binnen is. Het is echt pik en pik en pik zwart, hè. Doe gewoon mijn deur weer dicht. Ja, oordopjes in. Keihard John Fogerty aan. Ik mag het allemaal niet aanhoren. En ik voel gewoon de caravan die dondert gewoon op de benen. Zulke harde dreunen. Maar we zitten nu even in een dipje, zeg maar. Zometeen komt er nog veel meer. Zou je denken? Dat zegt de radar wel. Nou, Ik vind het gewoon echt niet fijn dit weer. ja. Nee, ik ga zo lekker slapen. En Daan zegt, het is vervloekt hier. Altijd zeggen, als wij in Heeg zijn, hebben we noodweer. Ja, dat zeg ik. Ik ga nooit weer mee, dat zweer ik je. Ik ga nooit weer mee hierheen. Naar Heeg niet? Nee. Zo vervloekt hier als een nacht. Ach, dat valt nog wel mee. Ja, hij heeft wel gelijk. We hebben hele zware buien hier al gehad. Dat klopt wel. Maar ook altijd mooi weer. Ja, dat is het gevolg, hè. Eigenlijk is dat het te heet. Ja, Ik lig lekker, ik ga zo gewoon lekker daarbij. Haha. Echt? Ja, ik neem nog een honingrummetje. Oké. Ik moet hem alleen maar opdrinken, maar Anouk is er ook niet. Maar normaal, Dan was hij al wel op geweest. normaal helpt Anouk wel met deze fles. dat is een behoorlijke flits. Maar nu is het gestopt met regenen. Ja. Eigenlijk moeten we nu gaan slapen. Ja, maar er komt zo meer aan nog. Dat zeg je moet nu gaan slapen, dat heet niet door. Nou, maar heb je nog tijd om de vlog af te sluiten? Ja.
Want ik ben een beetje aan het dwalen hier door de hut. Oh, je bent aan het dwalen. Moeten we hem afsluiten? Dit is een afsluiter. Ja, misschien wel, misschien Maar ook ik niet. lig hier er lang uit. Volgende keer toch een grotere rond zit kopen. Moet je voelen. Ik voel niks. Ik kan hem even helemaal van de grond afkrikken. Ben jij gek? Dus. Dan voel je denk ik juist niks. Nou, maar Nee? wij willen jullie bedanken voor het kijken. Steek een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. Geef het hypepunt als je ze kan missen. En kijk ook even op caravankamperen.nl. Daar staat allerlei leuke informatie op, denk ik dus. Ja, nou, heb ik nog meer te melken? Nee, eigenlijk niet. Ja, ik weet ook niet of we goed te verstaan zijn, wat de Ja, eerste zijn. ik denk het wel. Ik denk het wel. En binnenkort in onze video denk ik nog een mooie powerstation die ik opgestuurd krijg. Maar daarover later meer. Is echt een mooi ding. Nou, Geweldig, hè? Ik zeg, heb je de schuur al niet vol genoeg? Maar, nee. nee, deze had hele leuke specificaties dus. Nee, hij zeurt altijd dat het allemaal te vol staat en we hebben te Ja, veel maar rommel. kampeerspullen heb je nooit genoeg. Nou, tot de volgende video. Doeg! Doei doei!